Leren en beoefenen van volwassenheid in Christus. Opdat ook gij op dezelfde wijze spreekt en er geen verdeeldheid onder u is, maar opdat gij nauw aaneengesloten zijt en eensgezind. 1 Korintiërs 1 vers 10. Shalom, geliefde vrienden van de Heer Jezus Christus. In de lezing van vandaag leren we van Paulus over het leren en beoefenen van volwassenheid in Christus. Volgens Paulus zijn meningsverschillen en verdeeldheid, zelfs in de diepte van het hart en de geest, een teken van onvolwassenheid in Christus. Waarom? Omdat de wereldse mens daar nog steeds op de voorgrond treedt. 1 Korintiërs 1 vers 3. Als iemand nog steeds leeft door zijn ego voorop te stellen en niet streeft naar een spiritueel leven, dan kan zijn leven nog steeds gevuld zijn met afgunst en strijd. 1 Korintiërs 1 vers 4. Om geschillen of verdeeldheid op te lossen, moeten beide partijen ernaar streven om spiritueel te leven door te reflecteren op het leven van Jezus Christus, zowel in woorden, gevoelens, gedachten als daden. Bovendien adviseert Paulus de gemeente in Korinthe, 1 Korintiërs 1 vers 7 en 8, en ook ons, dat wij in ons gemeenschapsleven altijd één van geest en één van hart moeten zijn. Met harten die verlangen naar een geestelijk leven en die daarin toestemmen, zullen Gods kinderen dichter bij elkaar staan en meer verenigd zijn, zodat er geen conflicten zullen ontstaan. Ik geloof dat als we dit blijven begrijpen en in praktijk brengen, elke stap die we zetten, door God zal worden aangestuurd. Ik nodig de heer Christian Suharto van Battera Rayawali Nusantara, Baranes, uit om de lofzang op de prachtige familie van de oude, Kiesje, Battera Kasi te vergezellen en de volgende lofzang te zingen. Elke stap die ik zet, wordt door God bepaald, en zijn liefdevolle hand leidt mij, te midden van de storm van een angstaanjagende wereld. Mijn hart blijft kalm en sereen. Bij elke stap die ik zet, weet ik dat God mij leidt. Hij leidt mij naar mijn hoge plaats, totdat ik op een dag aankom, in het eeuwige huis van de Hemelse Vader. Conflicten ontstaan vaak omdat het menselijke ego op de voorgrond wil treden. Maar als we erover nadenken, wie zijn wij dan, dat er arrogantie heerst onder onze broeders? Zelfs Jezus Christus, die God is, werd een voorbeeld voor ons doordat hij vrijwillig zijn ego opgaf en mens werd om een ellendige dood te sterven aan het kruis. Eerlijk gezegd, naarmate de tijd vordert, is het niet zonder conflicten. Sterker nog, levenservaringen hebben bewezen dat conflicten overal voorkomen, of het nu in het huishouden is, op kantoor, en vooral in de wereld van de politiek. Ook op plekken waar vrede hoort te zijn, namelijk in de kerk. Zelfs op dit laatste vlak zijn geschillen soms moeilijk op te lossen. Om conflicten te voorkomen, baseer alles op de liefde van Christus. Amen. De inspiratie voor vandaag: 1000 vrienden voelen zich minder, 1 vijand voelt zich meer. Diatur oleh Tuhan dan tangan kasih-Nya memimpinku di tengah badai dunia menakutkan. Hatiku tetap tenang teduh. Tiap langkahku, ku tahu Tuhan yang pimpin ke tempat tinggiku dihantarnya. Hingga sekali nanti aku tiba di rumah Bapa surga yang diatur oleh Tuhan dan tangan kasih-Nya memimpinku di tengah badai dunia menakutkan. Hatiku tetap tenang teduh. Tiap langkahku, ku tahu Tuhan yang pimpin ke tempat tinggiku dihantarnya. Hingga sekali nanti aku tiba di rumah
langkahku. Ku tahu Tuhan yang pimpin ke tempat diriku dihantarnya, hingga sekali nanti aku tiba di rumah Bapa surga yang bakal. Hingga sekali lagi aku tiba di rumah Bapa surga yang bakal. Di rumah Bapa surga yang bakal. Di rumah Bapa surga yang